mooi zonder vergeet binnen de woorden. Geweldig. Dan mag ik nog opzien, ik nou, want ik moet naar het provinciehuis. Daar maar heen, daar. Provinciehuis. Als je maar naar het provinciehuis staan, hè? Grote uitstekende gebouw daar. Daar gebeurt het, jongen, daar mag ik wijzen. Hier is aan het ingang van het provinciehuis. Daar mag ik wijzen. Blauwe renner in de uitlijn. Dus we moeten alleen naar binnen, hè? Ik zie hier automatisch. Dit automatisch. Maar ik ben gewoon melden hier nou, hè? Doe je mij om dit, hè? Ja, Hoe is je naam? mijn naam is Rekker. Dan kun je even een bakje koffie gaan. Ah, nou, dan ga ik daarheen. Als ik daar even zien. Dank u wel. Succes. Ja, dank u wel. Hoi. Ah, gedaan, meneer. Nee, De beste producer van Friesland. ik verkoop de antwoorden niet dit keer. Kom erop, heren. Nou, ik sta hier nou bij Joop Obama, heren. Nou, jongen, doe een stuk even maar, jongen. Ja, Nou, zeker. Wat verwacht je ervan? Nou, qua miskromen bedoelst, dan net zo vol, denk ik. Als qua fouten bedoelst, dan verwacht ik een heel soort. Nou ja, ze vregen me en ik ben wel een voorstander van het Fries behouden, zeg maar. Ik zie heel zo om je heen dat zeker de jeugd die pakt het net meer op, zo. Vind ik jammer. Ik ben op en top Fries en dat moet ik zo beloven, zo. Maar je wordt aan blik aan dat je al heel veel fouten had. Ja, dat vind ik net een goed voorbeeld. Nee, maar gisteren ik wat doen, hè? Dan kun je zeggen, nou, ik wat doen. Ja, dan ben ik wel blij. Ja, maar ik blij. bij je altijd nou een Fries op squallen. En daar wie ik super ik nou wel goed in. Maar dat is, nou ja, we zijn inmiddels, hij zie je niet verder denk ik, dus we zullen het zien. Ja. Hoe vaak schreeuw je het Fries, hè? Nou ja, op WhatsApp typen dan. Maar ja, dat scrollen ze niet zelf. Ik praten. Dus dat is net wacht je even, maar wat je even. Nou? Nou ja, wat? Ja, wat je even. En wat sukt het worden? Wat je heen, maar hoe schreeuw je dan? Wat je even. Eén, maar één. Ja, gewoon één. Eén. Ja, zo staat het nooit? Nou, één weet ik nou. Ja, maar ze, ja. Moet ik even voort? Zo. Ja. En dan net voort, maar voort. Zo, scroost het dan niet. Ze praat lekker goed, vet. Ja, wij zitten voort. Ja. Oh, bliks. En dan komt nou de geweldig. Wat zeg je nou? En dan komt nou de geweldig. Nou, als toen dat was, dan ook dat. Ja, dat moet nou. Geweldig. Zo. Zijn we daar misschien hier? Hier zitten natuurlijk ook meesten die het nice zijn hier. Misschien kunnen we dan op beïnvloeden op wat deel ja. Bekende Fries. Nou. Dat is de losse deel. Ja. Oh, Die in de bekendere woorden natuurlijk. Hè? dat vakvalide. Mag ik die dan nu? Bekende? Ja, dat denk ik ja. Voorhoor. Van die wel, hè? De bekende van die. Dus ik zit dus in het vak met bekende Friesen. Bekende Friesen. Nou, dan kijk je maar zitten. Ja, ken het mij? Zeg. Hoi, Jora. Ja, goeiedag. Zal ik vergoord. Hé, dat rekker al. Hoi. Jora. Ja, Jo. Hoi. Jora. Hoi, Sipke. Hoi, Eduard. Hoi, Joram. Hoi, Joram. Eduard. Goeie, ik zie het. Nou. Camera de hele tijd. Nou, net de hele tijd, hè? Net de hele tijd, hè? Of is het ook? Hier net het hele idee. Ah, goeie avond, jongen. Ik ken al een cameraman, hè? Ja, weet je, maar niet, jongen. Nee. Maak er een mooie handen van, hè? Schrik. Dat is gewoon grutter niet, hè? Dit is net eerlijk. Dit is net eerlijk, hè? Dit is vol grutter. Al die baas boven baas, hè? Zie je? Oh ja, knap, man. Heel mooi, maar ik moest verplaatsen. Ja, Ik ben er nou blij man. verplaatsen in de B-sectie. Ik zei het altijd al, ik ben wat een B-bekende voor je. Ik zit net echt in de A. Nee. Ik zit net echt in de A-klasse. Nee, dat wij nog niet zien. Dat is ook wel een bekende vriend. Dat is echt een bekende vriend. Dat is de A-klasse. Ja, Maar die zit daar nog, hè? Die zitten wat weer aan de dominee. Die zit vaak en ik een beetje op de muziek draaien, dan zitten ze er wat achter. En nu loopt de gitaar uit, jongens. Dat is de regio.
Wist nou nog niet uit vlocht? Hè? Wist nou nog niet uit vlocht? Nee jongen, ik ben net afvlocht. Dit wordt wat afvlocht. Ik ga niet aan de hele drie irriteren. Ja, lijkt me wel. Kerst net, die is het schroeveling of vloggen. Dat gaat eigenlijk al mis, hè, in de Friese vlogger. Dat ik al verkeerd speld, maar dat ik mijn F. Jammer genoeg een paar minder mooie dagen aan dicté. De paar winnaars heb ik al even jongen van 2018 2019, dus ik ben wel de correctste die zitten. We hebben de teams. Ja, ik ze beter die hè? Vind je? Ja, dat is wel beter. Hoe ik net bloed te praten. Nogmaals even dus de enkelingen, de meesten die de persoonlijke titel mooi door om dit dicté zitten hier in het middenvak. En voor de rest 6 verschillende groepen. Die hebben wat vermeerd. Nou ja, wat ze goed in binnen, om het zo maar te zeggen. Maar de politici missen we eentje. En dan denk je, nou ja, dan had hij pech, want die gaan natuurlijk maar minder punten. Maakt het niet uit, het is in de middelde wat het team bereikt. Het hield niet meer mensen op. Hoe bijzonder het zien unieke gevoel van atmosferische verhoringen. Het kwam zo vier dat de agrariërs hun vregen wanneer ze in de haaien was. En dat er rierplachten waard of er in de kier stier. Of het voetbaltoernooi sneeuwt maas wat trok in. Zie je dat wat zeggen? Ik weet dat ik er wel ben. Voor de rest denk ik van nou. Dan is het voelen we het aan. Ja? Ja. Een natuurtalent. Talent hier, punt. Hij wie net atletisch, komma. Poeh, centraaien, wie dit. Arjen, ik ben benieuwd hoe het gaat. In de ziel, mooie meisje. Ja. En daarna is het Pendel. Mooi punten en komma's. Ja. Bedankt. En dan ben je van Taunskof, dacht ik. Ja. Ja. Fotomotie. Nee, ik film je. Ah, film je. We blijven naar beneden, hè? Ja. Frisse lucht. Is het gedaan? Ja, kom maar. Ja, is het hem? Ja, ik heb hem. Wat nog maar oppakken? Ja, Wat doe maar. wijzen, maar Ja. wat wijzen. Nee, wat niks. Ik wil wijzen. Ik zit er wat veilig achter de camera daar, hè? Zeker. Op mijn, Er zit niks te doen, hè? op mijn lelieline. Oh, ik denk, hoe doet er dat nou? Ik denk, hoe doet er dat nou? Eduard Veenstra. Dat mag toch vatbellen, hè? Begin even een beetje op. Wat is die man streng, hè? Ja, joh, je stuurt me gewoon voort, joh. Dat gebeurt niet vaak. Zullen ze vaker doen, maanden misschien? Zo. Maar kerst die wordt nog al jezelf, of niet? Ja, ik ben wel een beetje geholpen, moet ik eerlijk bekennen. Ja, ik denk je had het keer in het wordboek had er even Ik had natuurlijk zelf eerst een tekst schreeuwen en ik hier het idee dat het wel redelijk dreig genoeg weer. Want er binnen nog even een aantal mensen geweest die het echt Fries kundige binnen zit, maar die het een aantal dregen wilden nog ertussen gefietst. Want ik kan net vaststellen dat toen bijvoorbeeld toen ze die junkie weer, dat zei dus van Heid.
Ik wil Gieselwiert-piloot worden. Dat is inderdaad een van de woorden die ik zelf net betocht had. Maar het ging vooral om de verhaallijn en het wie echt een eerbetoon aan Piet Paulus. Vond ik heel mooi, dat vond ik heel mooi. Dus dat vond ik wel heel leuk. Dat dienen we ook goed. Maar hier is toch wel het idee van ik wil iets over Piet Ik wie aan het schreeuwen en precies op dat weekend overleed Piet. Dus toen dacht ik, ja, je moet ik woord mooi. Dus ik probeer op deze manier toch een eerbetoon aan hem te houden. En het klopt, het verhaal niet meer goed. Dat weet ik net 100% zeker. Ik weet dat hij uit Jong komt en ik keer van u dat hij vroeger ook al keert zat. Maar net alles is per se gebaseerd op dingen die ik weet. Maar ik denk ik leef mijn eigen creativiteit erop los en ik maak het op die manier een beetje romantisch. Misschien hier het wel mooi van. Ja. Nou, vast. Ja, prachtig. Nee, ik vond het helemaal verhaal. Ondanks alle moeilijke woorden vanzelf zit ik net Gieselwiek en in Hawaii of zoiets. In de hooien. In de hooien. In de hooien. Nou, dat heel apart al. Nou, wat rekken. Ja, de Frieske vlogger. Mag ik dan nou een vlog van dit hele geheel? Ja, natuurlijk. Wat is er dan? Ja, je mag toch ergens zitten bij verzinnen, hè? Nou, ja, zeker. Maar ergens bij wat dan? Nee, wel hartstikke leuk, toch? Ja, nee, zeker. Ja, samen niet vregen. Dus ja, ik snap het echt niet helemaal. Maar, nee, ik ook net. Maar dat wist het. Ja, ik ben het. En dat vind ik hartstikke leuk. Hoe ging het? Nou, ik dacht aanvankelijk wel goed, maar dan praat het naar de tiert even bij mij. En dan zei hij van, ja, maar dat moest onderkomen. Ik denk, oh god, ja, dan ga je dat weer. Hè? Die worden die onderkomen maken of die krijgt net onderkomen maken. Dat is echt een regel. Ja, vreselijk. Trouwens, ik had de tekst hier. Zullen we het even zien? Ja, sorry. Ja. Want wat voest toch nou echt een heel dreig woord? Nou, een wooi of zo, in een wooi en de piepkanielstwarm natuurlijk. Ja, dat is geen saus, piepkanielstwarm. Maar dat wooi of zo, wooi, wat zei je nou? Haaiing. Och, in de jongen. Wanneer maar dat is toch echt ze lezen voor en de woorden klinken heel oors en dat is opschroefd. Ja. Wat is dat nou voor iets? Ik zei dat in Joop. Ik zei van, waarom praten nou net gewoon zo het schreeuwen? Want je zegt haaiing. Haaiing. Ja, haaiing, steeds dan. En wat zijn Miranda dan? Hooiing of zo. Hooiing. Nou, kom ik geen verhaal hellen bij Miranda. Dat doen we. Waar is Miranda? Waar is Miranda? Geen idee. Als we het zien komen, dan gaan we naar het aan. Ja? En dat denk ik, en die hield, nou ja, wat heel vaak voorkomt is der of ur. En dan denk ik van, is nou ur of is nou der? Hé jongen, succes hè? Ja, dank u wel. Ja, hoeveel fouten is dat dienst? Nou, hoe lang is die tekst ongeveer? Zit ze in zin of zo? Jochen. 24. 24? Ja. Dat is ook knap voor je. Ja, dat is ook knap voor je. Hoe gang het, meneer? Wat zei Jo? Hoe gang het? Nou, min hè? Ik ga de meeste fouten. Ja, zo? Al ik al. Waarom dan? Ja, ik ben geen prof, hè? Jouw lied is een heel goede freestyle. Je het heel goed schreeuwen kan. Ja, zeker. Ja, nee, dat valt al. Ja? We nemen hier nog even Trom uit de kenners. Dit is een mooie IJsmeer, een echte kenner. Hij is corrector bij de AVOEK en corrigeert boeken, dus dat zal dan wel goed Maar werken. jij bent een echte kenner, hoor? Nou, dat hoop ik al, dat ik dat ben. Ik had er wel vertrouwen in. Maar Gewoon jou het mond bijhouden. jawel, ik moet wel bijhouden. Ja, en mijn krijgt in Dresden dictates. En dat zou het alles. De krijg laat in dregere dictates. Dus dit wie net regionaal. Nee, ik wil heel graag een keer in de takkomst een keer de dictates schrijven. Ik ga nog wel een list worden kleren die ik erin zetten moet. Ik denk dat ik het heel meer in die heb, maar er zitten natuurlijk wel in, wanneer broek staat nou, hè? Een Gieselwiek-piloot. Ik hier een ongeveer, en ik ben nog steeds net wat weer zaken, een Gieselwiek-piloot. Zullen we een boete zijn hier, hè? Je bent de student? Ja, du bent de student? Ja, ik ben student op het Steds Gymnasium. Ja, leerling eigenlijk. Leerling. Ik ben een leerling van Pieter Jellis. Ja. Oké, nou hoe Nou, wel best denk ik. Ja. Beter als ik had verwacht. Ja, hoor. Maar dat was nog wel jaren, toch? Ja, dat moeten we nog jaren, ja. Maar van mijn gevoel gaat het wel goed, ja. Ja. Vooral... Wat vond je nou de reekste woord dan? De reekste? Ja, sommige woorden die koe ik gewoon net... Piepkeniel staan nooit van jet, nee. Maar de gewone basisregels, ja, die koe ik wel. Makkelijk. Beter als het Troost en Fries kunnen zeggen. Ja, hè? Oh, dat is het ook. Hallo. We zullen zien, we zitten in de uitslag. Ja, ik ben benieuwd. Nou ja, ik vond het een beetje lastig, maar Ja? over het algemeen wie het wat te doen. Wat vond je lastig hoor dan? Gieselwiek-piloot en piepkanielstwarm.
Nou, dat wie net het dan van mij, Je sorry. was er nooit in een piepkaneelstwarm zitten. Ik had nog nooit mooi maken, nee. Eerst je dan, eerst je dat wie wel... Is E-A-Z-J-E-N. Toch dit? Ja. Ik weet niet of mijn zet of mijn S. Ik toch mooi Z. Oh. Ik maar een zet. Nou, besjoeg het. Ten we aan het wel, hè? Ja, ben je los. Ja, die is heel gebeurd. De griemers. Oh, je denkt dat je moet gaan? Nee, Ja, de poederpolitie. Van Lenning, eens die gelok zit er op die ding. Eens die gelok, dus maar we roepen je, hè? Dat is een lectuur, jong. Daar zit een notebook in. Ja, daar zit een wetboek in. Dit ben ik geen prijs, dit ben ik poederprijzen heb. En als zij, want het kennen ze op twee manieren, maar als het op twee manieren zei ze en schreeuwen. En natuurtalent, nou ik. Maar dat zei ze net. Ja. Dan op een gegeven moment dan Ja, Die is klaar voor meer aan, dan kunnen we het ook nog even nog aan. Ja. Die man wil even nog hier. Fries kroon is iemand Fries praten, dat is ook belangrijk. Dat zei ik bleu in plaats van blauw. Ja, bleu, blauw. Want dat denk ik, hoe schreeuw ik dat nou? Bleu. Nee, bleu. Maar hoe schreeuwt het voor jou? E-A-U-W, toch? Mooi zonder verge binnen de woorden. Smookschaatsjen bem de green, overal in droom. Overal in droom, overal in droom. Mooi, dat was het. Dat was al echt. Dit is een sham, een fietje, hè? 92. Ja, dat was maar 14. Dat is best. Ja, ik voel me net al, hè? Ja, een fietje flaters, man. Museum, een natuurtalent. Fietje? Oh, ik denk zelf, ik ben een natuurtalent. 100 zomaar? Ah. Hoeveel werden we in daar? Hoeveel werden we in? Hoe is het gewoon zo'n fout, meidje? En dan weer maar 100 euro. Dat is de beste. Hoeveel flaters is het toch? Tredje. Treintje, als treintje geen mis zit met de camera? Ja. Nou, zeg het maar. Ja, ik stel versteld om mezelf. En even een aantal. Hoeveel flaters hier? Even een honderd. Dat is jammer even. Veertje? Ja, veertje. Ik zit nog vast te heeg. Ja, want we zijn 24, dat is niet knap vinden. Jongen, ik vind het, jongen, ik ga mezelf verbaasd, joh. Ik zeg het, ik zeg die streep, al die strepen, dus ik denk, oh god, de strepen. Dat ik het mis. Ja. Maar dat is gewoon gang, joh. Maar daar heeft hij zelf net al in verbaasd. Daar heeft mij echt verbaasd. Ja, ik vind het echt knap. Ja, ik vind het echt knap. Maar zo'n gewone zijn piepkaneel zwaar, ik hier is wel goed van me. Ja, en het rare wordt? Hoe wie het ik weer? Diesel weer piloot. Nee, in sinds size. Wat wie het ik weer? De piepkaneel zwaar. Nee, dat wie nog een oren. Heeft Ruud Borgen? Nee, haaien, in een haaien. Oh, in een haaien. Ja, dat weet ik nog niet, want ik ga net zo nou... Dit is eigenlijk de versie die ik kreeg, maar ik ga net met John, maar ik snel ons kunnen halen. Nee, want dit is gewoon, dit is alles goed. Ja, dit is alles goed, zo moest het. Zo moest het. Nee, deze kennen er nog krek bij. Dan is de skruwen goed. No? Nou, dit had je op de winst opleveren, die pen, ik geen horen pennen. Ja, daar heb ik van kan. Eerst, dit kan je alleen niet schelen. Die pen moet ik gaan. Nee, dit is mooi. Ik had zo'n hier Lien, had ik een keer die doe wie het wel dreigen als nou. Ik vond dit net zo sfeer. Wie het makkelijk is. Wie net zo sfeer. Nou, ik ga maar naar de grens, Daar wijn ik. Oh, je bent nog een Rijnslander. Nee, ik ben wel een Fries, maar oorspronkelijk uit Burgum. Maar wij nou in Grijs. Al heel lang. In de stad? In de stad, ja. Oké. Nee, net in Grijsland. Nee, je bent een stadje. Ja, correct. Ja. Nou. En daar is het een vlogger, hè? Ja, de Friese vlogger. Ja, ik schroot helaas net goed, want ik doe de Friese vlogger mijn vee, maar ja. Ja, in het Fries, maar dat... Ja, maar een vee, ja, F en F. Ja.
Ik denk dat ze daar eerst een water bij mij al rekenen aan, hè? Bij de namen. Aldoende leert men. Dat is echt zo. Zij is nog. Ik ga wel leren, hè? Ik ga wel genoeg, zei ik niet. Dus ik heb zoveel... De griezen hier mij hoe ik graag. Ziet, jong. Ik ben er als daar. Dan neem ik die van Geert maar, hè? Dan neem ik het boek van Geert maar. Maar dan? Dat is eerst die oren waren. Ja, dit waren hier. En ik dacht, dat is een heel... Zullen we dat dan? Want ze maken nog heel soort oproepen. Bedeld, hè? Ja. Wat dan bedeld, hè? Geweldig.